De verschillen kunnen groot wezen van de ene op de andere dag. Juster wie het nog jest en dat wie het sneeuw ik. Soms ik pittige buien. En juist gong ik nog een aantal buien om, vooral door het zuidelijke en oostelijke pad van de provincie. Maar hier bij mij in Haas flink wat zinnen en dat deelde natuurlijk ik voor de eilonen. Wel, joen en vannacht. Meer en meer bewolking. Ja, staat er gewoon kans op rein, of lichte rein. En de temperaturen zien rond 12 graden. De wind uit het zuidwesten waait, merken we net vallen van zwak of matig. En dan zetten we terug naar morgen. Dat wordt ook een dag met bewolking, een protte bewolking. Toch hier en daar ik nog wel wat zinnen. En op de meeste plekken aardig droeg of het zo'n buikje wezen matter. En verder de wind, die komt morgen uit west-zuidwest waait, matig en krachtig. Dus wordt die weer sterker. Dan zetten we terug naar het fruitsjoch. Waantje, tongetje en vreed. Waantje daar maar zo'n 19 graden. De zinnen is er wel bij, maar ik een aantal buien en buikers. Het waardgebied kunnen droog houden, dat is positief voor oeral. En dan het tongetje, zo'n 18 graden. Ik een aantal buien, ja, vooral letter op het dag, dus de soort hoe daar weer aardig droog blijven kunnen. En op vreed is het een koele dag, maar zo'n 16 graden. Op vrijdag ik nog wel wat zinnen, maar ik werd die buien en dan is het nog heel tijd net stabiel. Het weekend liep het stadig gewoon wat beter te gaan. Nou ja, we moeten morgen maar weer even in het waarsje.